Welkom bij een nieuwe video van Halflingers King & Bo met vandaag in de hoofdrol baby Xanto. Xanto! Ja, we hebben even op Instagram gevraagd wat jullie willen zien, dus ik ga nu even de telefoon erbij pakken en dan gaan we even wat dingen laten zien. We gaan eventjes zijn holstertje omdoen en even met hem naar buiten wandelen, zodat we even kunnen laten zien hoe die er nu uitziet. Wild paard. Traag en Harry, kom! Leuk en eindelijk. Braaf! Goed zo, babypaard. Nu komen alle jongens weer. Fans, dus ja, het wacht, ik ben even aan deze kant. Ja. Oh, even oppassen hier. Hij ziet er nu zo uit. Ah, dat is wat hij er zelf van vindt. Ja. Moeten we hier iets aan toelichten? Ja, kijk, als je een paar aan de opvang hebt staan, hij is wel weer echt gegroeid hoor. Dan heb je dus dit soort dingen, kijk. Hier. Wonden. En hier heeft hij een snee onder zijn oog. Hier op zijn kaakje en heeft dit hij heel veel dus pijn ook. Gehad. Ga even weg. Dit haar is aangevreten door alle andere paarden. Ja, dat was heel mooi. Dat was heel lang, maar dat, ja. Liefje. Dat is nu dus niet meer mooi. Ga nou eens weg, jullie irritanto's. Film even zijn staart. Zijn staart die, ja. Hoort wit te zijn, is hij niet meer. Kiekeboe. Die komen de shitting door. Iedereen die blijft steeds vragen hoe groot hij is. Maar we hebben niet echt de gelegenheid om hem hier te meten. Dus we weten het niet. En hij blijft schattig. En hij blijft natuurlijk ook groeien nog. Dus daar hebben we even geen antwoord op. Jongens, ik sta ertussen, hè. Laat hem even met rust. Schattig. Even poetsen. Hallo grote reus. Deze grote reus wil ook even gepoetst. Ze hebben het mooi afgeknipt, nee? Ja, het is bijna recht. Ga nou weg. Dit is ook allemaal van het bijten hier. Ja. Mijn koude plekken. Xanti. Piep, piep, piep. Lieve jongen. Is fijn, zegt hij. Lief. Dat is zo'n tuttel als Bo. Ja. Ha, gay. Ja. Wat zeggen ze dan? Twee homo's. Ja. Nou ja, dit, wat moet je hiermee? Eraf halen, denk ik. Kijk hoe dreadlocks geworden. Kijk nou hier. Sweeney. Ja. Vind je dan mooi? Hij is een Bob Marley. Mooi zeg. Ja, yeah. Mooi zeg. Ik kan niet wachten om het te wassen. Ik ook niet. Die zijn jongen. Nou, ben je toch super schattig? Dat is lekker. Ja, dat is fijn. Goed zo, dit oortje ook even. Lekker. Sorry, rustig maar. Is niks.
Wauw, wel een knap hoofd krijg je daarvan. Kom op. Ja. Ja, braaf. Goed zo. Knap zeg. Ja. Dan kun je zien dat hij er niet op geluiden wel is, hè? Ja, als je iets op de grond gooit, dan vindt hij het nog eng en zo. Heel spannend en zo. Ja. Yeah. Even een stukje van zijn staartje af. Ja. Ik ga wel tegen mijn principes in door het niet eerst te wassen. Maar ja. Oh ja, deze staart moet in 6 lagen geknipt, want... Too much hair. Niet te veel, want hij komt over niet zo'n hele lange tijd naar huis. Ja. En dan moet het wel nog mooi zijn. Wanneer komt hij naar huis? Vragen ook heel veel mensen. Ja, wat zou het zijn? Denk maart, april, zoiets? Nou ja, we zijn nu bezig, want Bo kan... Ze kunnen niet samen op deze stal. Nee. Dus we zijn nu bezig met het vinden van een stal waar ze alle twee terecht kunnen, zeg maar. En het liefst ook de chatties. En het liefst natuurlijk ook de chatties. En als dat rond is, dan kan hij sowieso überhaupt naar huis komen. We mogen hem hier nu al ophalen. Hij mag nu al naar huis, ja, maar... Nou ja, naar huis. Waar bij ons. Ja. Dat haar een beetje uitkwam met die borstel. Oh, die harde, die ligt daar. Oh, dit blijft niet, ja. Nee. Maar zoals je ziet is hij keibraaf. Ja, hij is heel braaf. Maar je moet hem alleen niet bij zijn jongens weghalen. Nee. Hij vindt het niet leuk als je dan bijvoorbeeld daar achter met hem gaat wandelen. Dat vindt hij niet zo tof. Hij vindt het ook niet leuk als ze bij hem zijn, maar... Ja! Nou. Het gaat niet zo goed en die beesten lopen hier allemaal in de weg. Kijk, zoals dit. Maar het is weer redelijk uitgekomen tot iets wat redelijk aantoonbaar is. Ja. Dit hadden we een keer afgeknipt. Ja, dat is nu al aangegroeid. Popo. Je bent gezellig vandaag, ik zeg. Ik ben hier leuk. Een beetje kammen. Ja. Kijk maar aan, mama. Het is een fijn. En dan maak ik het even schoon. Ja. Ja, mijn unicorn. Juhu. Schattig. Nou. Ik heb het goed zo. Braaf. Braaf. Ik heb het goed met de liefde. Oh ja, zwart zit de boel te slopen. Ander voetje nog even optillen. Goed zo, braaf. Heel knap. Zwartje, is het lekker? Ho, wacht, je krijgt een beetje fitty. Goed zo. Ga jij eens aan de kant. Zwartje, niet mee bemoeien, Zwartje. Hij is leuk, hè? Monster. Oh ja, dat is eigenlijk een tank. Daar heb je 3 man voor nodig. Ja, goed zo. Kom maar. Ja, even aan de kant. Hallo, je was in beweging. Kom op. Kom op. Ho, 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 ho. Oh ja, braaf. Kom maar bij mij. Ja. Voetje. Brave jongen. Goed zo. Ja, knappe baby. Dat konden we dus in het begin echt niet doen wat Reen dat doet, want dan vloog je meteen tegen het plafond aan. En nu staat hij gewoon op rust. Ik ga nog even deze borstel eroverheen halen. En dan gaan we even buiten wat fotootjes van hem maken. Hij kan mijn klot weer wel beter leggen. Kijk uit, hij heeft hem bijna te pakken. We zijn ze even naar buiten aan het lokken. We hebben een hele stoet aan paarden, nemen we dus mee. Kijk, en de baby loopt fijn mee zonder halster. Kom maar. Goed zo, vent. Trots op jou. Oh, goed. Hoor. Oh, oh. Er komt even Fitty onderweg. Zo gaat het met jonge paarden, zoals jullie daar zien. Kwallenkop. Ja, jongens en jonge paarden. Dus we moeten wel goed om ons heen blijven kijken, want we worden liever niet verpletterd door al dit vee. Kom maar, jongens. Braaf.
Hey, hallo. Hij is geen merrie, ja. Goed zo, vent. Kom maar. Brave jongen. Ik dacht even actiefoto's voor jullie te gaan maken, maar dit is zo'n, ja, ik weet niet. Joepie! Hij is wel echt ruig. Jeetje. Kom op! Ja, die zijn niet gek, die krijgen wij het graag. Kom! Redden! Ja, goed zo! Goed zo, baby. Ja, die laat kaas niet van zijn brood afvreten, die. Nee, ik ben blij dat hij weg is. Hij is niet zo leuk. Hij is de packleader. Hij is de hoofd van de groep. Wie er daarna komt, weet ik eigenlijk niet. Goed zo, blondie. Ja, jij bent zo knap, zeg. Wauwie. Schattig. Oh, jongens, we zijn helemaal stiek gegaan. Xander ging net op hem springen. En toen ging die andere dus rennen en toen zat hij er dus met zijn voorbenen bovenop en hij moest dus meelopen. Boefje! Naar de speelkwartier. Hey jongens, in de winter staan ze dus op dit stuk. Ja, daar hebben ze nu dus helemaal kapot gelopen. Maar in de zomer hebben ze dus daar gelopen, die super grote wei. Ja, hier is het best droog, ze zijn niet nat of zo. En dit wordt ook nog allemaal omgeweid. Ja, die zijn nu dus ook niet in gebruik. Maar dat kan allemaal bijgroeien. Dan kunnen ze hier zo door zo'n sluis, zo'n soort actief stal, zeg, moeten ze hier om het hoekje helemaal zo lopen. En dan kunnen ze helemaal zo terug naar stal. En hier op deze wijze ook geen water. Zodat ze dus moeten blijven bewegen, zeg maar. Dat ze niet zo lui worden. Dus ze moeten dan naar binnen lopen om te drinken en hooi te eten. En daarachter is het precies hetzelfde. Dan kunnen ze hier zo uit de stal, kunnen ze links om het hoekje. En dan helemaal zo achterlangs kunnen ze in die weien komen. Dus niet vanuit hier. Dan moeten ze helemaal omlopen. Dus dat is wel fijn. Nu gaan ze hier even, ik weet niet wat ze gaan doen, maar het gaat aan de kant. We worden weer gestalkt. Oh! Ja. Dat deed hij dus straks ook nog terug bij die zwarte zwalger. Jongens, je hoeft niet in mijn zak te gaan zitten. Hey! Laat jij je zomaar bespringen? Ha? Want geen meisje? Ben je toch super knap, hè? Ben je toch super knap? Ja. Ga eens aan de kant, man. Pak hem, Nico. Pak hem. Oh, Dinky laat ons niet met rust. Oh, goed zo. Daar komt hij weer. Dus een goed beeld van wat hun de hele dag doen. Ze zitten elkaar te koeieneren, dan gaan ze een beetje eten zoeken en dan gaan ze binnen hooi eten en slapen. Hey! Sappie! Pak hem! Hey jongen! Misschien kunnen we daar...
Dit is dus waarom die zijn staart zo vies maakt, heeft. Oh mijn god. Wat is dit? Vieze jongen. Kijk dat haar. Kijk hoe trots die is. Hé, hey, vieze jongen. Wat is dit? Bah. Oh. Nu gaat alles tegelijk rollen. We kregen de vraag waarom we hem Xanto genoemd hebben. Dat heeft hij te danken aan Tante Kel, alle grens naar Kel. Xanto betekent in het Grieks blonde god. En dat vond ik eigenlijk wel bij hem passen. Is, nee, op dit moment niet. Maar hij is wel blond. Hij wordt een hele mooie Griekse god. Maar dan Hollands, want hij is een echte tata. Hollandse god. Hij is een blonde tata. En we vonden het gewoon een mooie naam. Ja. Schakenbees. Xanto! Nou, we hopen dat jullie het een leuke opfokvideo bij HKB's Xanto vonden. Wij hebben ons in ieder geval wel geamuseerd. Ja, hij is erg vies gemaakt, speciaal voor deze video. Dus bedankt voor het kijken naar deze video en tot de volgende keer. Doei! Doei. Zeg maar doei! Ja, doei doei! Yippie!